Minister Silvania ziet geen probleem. Dat is een samenvatting van een hele lange vergadering die gisteren begonnen is en tot diep in de nacht is doorgegaan. En het gaat allemaal over de vraag of minister Silvania iets verkeerd heeft gedaan met het kwijtschelden van belasting die nog betaald moest worden. En dan gaat het over belasting van 2017 en eerder. Afgelopen dagen verscheen er bericht in de media dat de minister mails zou hebben ontvangen van een officier van justitie die aangaf dat hij dit niet mocht doen, het kwijtschelden. Maar de minister, in een zeer uitgebreide uitleg met heel veel documenten aan het parlement, laat weten dat er geen probleem is. Er is geen wet die verhindert dat de ontvanger korting mag geven. Hetgeen wat zich heeft voorgedaan is niet illegaal. Dat benadrukte de minister keer op keer. Er zijn heel veel vragen gesteld, er zijn heel veel harde woorden gevallen. In de vergadering is er ook nog een motie aangenomen die de minister verder steunt in zijn beleid. En wat dat betreft is het de vraag of er nog verder gesproken zal worden in het parlement.